Dames en heren, jongens en meisjes, welkom terug bij deze nieuwe video van F1 22 My Team Career Mode. Mijn naam is Gian Landschraven en vandaag gaan we verder voor aflevering nummer 38 hier in Oostenrijk. Maar heb je die vorige video in Canada gemist, zal ik die eerst even terugkijken zodat je deze dus gaat zien. Dat was een hele mooie wedstrijd. Klik op het i'tje en dan zie je die video verschijnen. Maar het allerbelangrijkste is gewoon, ben je nog niet geabonneerd op mijn gamekanaal, gewoon even doen. Abonneer je vooral voor meer wekelijkse F1 22 My Team Career Mode content op zaterdag en zondag in de video om 1 uur. Dus zet ook dat belletje aan. Zo ben je altijd op de hoogte wanneer ik een nieuwe video ga uploaden. Nice. Oostenrijk, het gaat een mooie race worden. Het moet een mooie race worden, want in Canada wonnen wij de race. Jazeker, je ziet het goed. We wonnen de race in Canada. Pakten onze allereerste overwinning en allereerste podiumfinish. Hopelijk dat we daar misschien vandaag een tweede overwinning of podium kunnen gaan toevoegen. Goed verhaal. Aan het mooie lijstje wat we tot nu toe hebben gehad. Dus op naar de kwalificatie voor aflevering nummer 38 van F1 22 My Team Career Mode. Daar gaan we dan. Dan zijn we aanbeland bij Q1. En het is nog steeds nat op het circuit. Het heeft geregend, dus we moeten op de intermediate banden rijden. Dat hadden jullie echt niet verwacht. Jammer, maar helaas. Kijken of wij door kunnen komen naar het tweede kwalificatiedeel. En deze kwalificatie bepaalt de startgrid voor de sprintrace. Dus we moeten hier zo hoog mogelijk zien te kwalificeren. Interessant. Heel interessant. Ik heb wel gemerkt dat op snelle circuits zitten wij erbij. Dan kunnen we meevechten voor podiums. Het zijn voornamelijk de lastige banen waar de auto minder goed op is. Zoals bijvoorbeeld Spanje, Azerbeidzjan, ik noem maar wat. En dan komen we bij start-finish en dan laten wij met paars in sector 2 een 1.12.8 noteren. P4 op dit moment en gaan gewoon een tweede run gelijk erachteraan doen. Nog een ronde benzine aan boord, zegt Priestley. Gaan er een klein beetje te wijd. Onderstuur kikt helaas in en deze ronde is niet goed. Dan zijn we aanbeland bij het einde van Q1. En we staan op een P15, dus net op het randje om door te gaan. Dus moeten we er nog een keer voor gaan zitten om een goed rondje te laten noteren in het eerste kwalificatiedeel. De vlag hangt uit hier in Oostenrijk. Q1 zit erop. We zijn een seconde sneller gegaan. Pakken daar helaas een track limits waarschuwing. Jazeker, we worden tweede in Q1. We zijn door naar het tweede kwalificatiedeel. En dan zijn we aanbeland bij Q2, nog steeds nat hier op het circuit. Nog steeds op de intermediates hebben Dan Ticktum voor ons, maar die is bezig met een ronde. Dus hij gaat zometeen aan de kant voor ons. Gasly noteert een 1.12.6 volgens mij, als ik dat goed zeg. Ticktum gaat aan de kant, hebben Lewis Hamilton achter ons. Die is ook bezig met de snelle run. Wij gaan daar een klein beetje te wijd. Maar dat is geen probleem. Kom aan bij het einde van mijn eerste run in Q2. Pakken daar helaas een track limits waarschuwing. En wij noteren een 1.11.4 met paars in sector 2. Zijn 2/10 langzamer dan Perez. Tweede plek voorlopig. En dan zijn we aanbeland bij het laatste kwalificatiedeel. Als ik dat goed zeg. Dat zeg ik goed, jazeker. En dan is het hier kijken wat wij kunnen gaan doen. Kunnen wij misschien vanaf een P5 gaan starten in de sprintrace? Of wordt dat helaas een laatste plek? P10 dus. Dan komen we aan bij de laatste bocht. Russell noteert voorlopig de pole position in voor de sprintrace. En wij noteren een derde tijd met paars in sector 3. Dan zijn we aanbeland bij het einde van Q3. Iedereen is bezig met een outlap. We zijn inmiddels doorverwezen naar een 7e plek. Met groen in sector 1. De vlag hangt uit van P10.
naar een 8e plek in de kwalificatie. Goed gedaan. Leclerc op pole voor de sprintrace. Hamilton 2, Verstappen 3. Wij dus vanaf P8. Dus dat betekent hopelijk kunnen we naar de punten rijden. Daar gaan we dan voor de sprintrace voor aflevering nummer 38 hier in Oostenrijk. Forget pit stops, forget fuel management. It's pedal to the metal all the way here as we get ready for today's sprint. Run you through the driver grid order for today's exciting sprint. Fantastic effort from Charles Leclerc yesterday, and it's put him on pole. And it's Lewis Hamilton alongside. Moving on to the rest of the grid, we have Verstappen, Norris, Carlos Sainz, and Russell, Ocon, the Professor, Fernando Alonso, and Sergio Perez, Latifi, Mick Schumacher, Pierre Gasly, and Tsunoda, Joe Tictum, Alex Albon and Robert Schwartzman, Magnussen, Teo Pourchaire, Stroll and Richard Vasseur. And with preparations almost complete, let's head trackside for today's sprint. Dan zijn we aanbeland bij de sprintrace. Kijken wat wij kunnen gaan doen. Geen regen verwacht. Medium band starten wij en eindigen wij op. Geen pitstops. Gaan we gewoon beginnen voor de formation lap hier in de sprintrace. Starten dus op een P8. Heel veel informatie wat wij al lang weten. En dan zijn we aanbeland bij de start. Procedure en dan gaan we gewoon kijken wat het gaat worden voor aflevering nummer 38. Komen heel goed in de grid slot. Nu is het wachten totdat iedereen in zijn grid slot staat. En dan gaan we gewoon beginnen voor aflevering nummer 38 hier in de sprintrace voor de Grote Prijs van Oostenrijk. De lampen gaan aan voor de race. En ze zijn uit en we zijn onderweg en we komen prima weg. We komen prima weg. Russell wordt er gelijk geblokkeerd door Carlos Sainz. Daar zit Alonso aan mijn buitenkant. Is niet gelukt. En hebben hier een hele goede exit. En pakken daar twee man in één. Nou, Ocon kan terugkomen. Dat doet hij zeker. Russell zit te kijken misschien. En maken, proberen een divebomb te maken naar Sainz. Is niet gelukt. Duwen Ocon wijd. En dat is P6, jazeker. Een goede openingsronde tot nu toe. Twee plekken gewonnen bij de start. Norris en Verstappen knokken samen om P3. Daardoor kan Leclerc en Hamilton wegrijden van de rest van het veld. Dat is niet de bedoeling, maar wij voelen de druk van George Russell die achter ons rijdt. Het gat is 2/10. En Sainz rijdt al gelijk wat van ons weg. Dat gat is 1,1. Russell zit aan de binnenkant. Lukt niet. Wordt hier geblokkeerd. Kijkt weer naar de binnenkant. Daar is een touché en Russell is hem kwijt. George Russell is de Mercedes kwijt. Charles Leclerc doet dit de snelste raceronde. Gele vlag wordt gezwaaid. Groene vlag wordt weer gezwaaid. En we kunnen door met racen in ronde nummer 2. Aan boord bij Russell. Die wordt hier geblokkeerd. Kijk dan toch naar de binnenkant. En daar gooien wij de deur dicht. Het is Russell die daar gewoon, vind ik, zelf zijn fout maakt. Gaat daar bijna weer de fout in met de Haas-coureur aan zijn rechterkant. Maar weet de auto dit keer ook mooi te redden. En dan zitten wij in ronde nummer 5 van de race. Carlos Sainz is al helemaal weggereden van ons. En daar zit Ocon. Aan de buitenkant te kijken. Lukt niet. Wij duwen de Fransman daar mooi wijd. En dat betekent dat Alonso naar zijn teamgenoot kan toerijden. P6, we pakken tot nu toe gewoon punten in de sprintrace.
Goed gedaan. En starten ook zometeen op P6 in de hoofdrace. Dus dat is nog beter. We hebben misschien een kans op een podium. Maar dan moet er van alles misgaan in de hoofdrace. Ronde nummer 6. En Ocon. Lukt net niet. En Alonso profiteert. Fernando Alonso naar P7. In ronde nummer 6. Wij gaan gelijk van lijn veranderen om de slipstream te breken. Gele vlag wordt gezwaaid. Want daar valt iemand uit. Zeg ik dat goed? Dat zeg ik goed. Yuki Tsunoda, de Japanner, valt stil in de sprintrace. Eén uitvaller tot nu toe. Ik denk dat dat een motorisch probleem is. Of hij heeft iemand volledig geraakt. En daardoor is de auto zo zwaar beschadigd. Hier zien wij Tsunoda rijden. Die rijdt achter Perez. In de slipstream. Maar daar is het helaas gedaan. De Honda motor houdt ermee op. Eigenlijk is het de Red Bull powertrain. Maar goed, ze rijden met Honda motoren. Dus de Honda motor houdt ermee op. Dan zitten we in ronde nummer 7 van de race. Leclerc, Charles Leclerc valt uit in de sprintrace. Uitvaller nummer 2. Volgens mij reed hij aan de leiding. Charles Leclerc moet ook helemaal van achteraan beginnen. En Latifi zit te kijken aan de buitenkant. Lukt net niet. Moet nog even wachten voor een echte aanval. Ik denk dat het precies hetzelfde punt gebeurt waar de motor ermee ophoudt. Alleen parkeert Leclerc hem hier eerder. Jazeker, Charles Leclerc weg uit de sprintrace. Jammer voor hem. En ook jammer voor Yuki Tsunoda namelijk. Dan zitten we in de laatste ronde van de race. Verstappen gaat hier de sprintrace winnen. Goed gedaan van de landgenoot. Gaat ook op pole position eindigen. En daar kijkt Perez toch nog aan de binnenkant. Daar is geen ruimte. Sainz naar P3. Russell is ook weg. Norris 2. Hamilton 4. Wij worden vijfde in de sprintrace. Goed gedaan. Daar starten wij dus ook de hoofdrace mee. En Magnussen krijgt drive of the day. Doet hij goed hoor, doet hij goed. Hierbij landt de uitslag van de sprintrace. Verstappen 8 punten erbij. Norris naar P2, Sainz naar P3, Hamilton 4. Wij dus op P5, pakken 4 punten erbij en een vijfde plek op de hoofdrace. Perez 6, Ocon 7 en Latifi pakt het laatste punt voor McLaren. En wij staan vijfde in het coureursklassement. Jazeker, 27 punten verschil naar de leider. Doen we goed, is het op naar de hoofdrace hier in Oostenrijk. Daar gaan we dan. Good afternoon and welcome to Spielberg and to a circuit that in one form or the other has held every Austrian Grand Prix in the championship except the very first back in 1964. It was at this race that John Watson lost the bet and his beard when he took Team Penske's only F1 victory in 1976. If anything, the stakes are even higher today, with 25 points available for victory and a crucial advantage in the championship fight. The Spielberg circuit then is situated 700 metres above sea level, with just 10 corners making up one of the shortest laps of the season. One time around here is a distance of around 2.6 miles, with the best overtaking chances into turn 1 or the tight uphill turn 3. So with the race not far away from starting, here's what today's grid rundown looks like. World champion Max Verstappen starts from pole position and Lando Norris lines up alongside. As we continue through the rest of the grid today, we have Sainz, Hamilton, the Professor and Perez, Ocon, Latifi, Russell and Pierre Gasly, Mick Schumacher, Magnussen, Daniel Tictum and Schwartzman, Joe, Albon, Richard Vachon and Teo Pourchaire, Fernando Alonso, Stroll, Leclerc, they've taken a grid penalty, and Yuki Tsunoda. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track where preparations are underway.
Joining me for today's race once again is Anthony Davidson. Let's have a chat about Williams. What do you make of their performance so far this season? Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do, and that's definitely contributed to the performances we've seen. Okay, here we go. I know what you can do. Don't let me down. Nou moeten de engineer zeker niet teleurstellen in deze hoofdrace. Gaan we proberen niet te doen, anders zou het wel een hele trage race gaan worden. Starten dus op de 8e positie. Er is van alles mogelijk. Je weet maar nooit wat er gaat gebeuren. Moeten vooral de eerste bocht zien te overleven. Dat kan nogal chaotisch gaan worden. Ook de eerste ronde is hier meestal chaotisch. Dus een schone start, een schone eerste bocht, een schone eerste ronde en dan hebben wij een schone onderbroek. Zo niet, dan moeten we naar binnen voor een nieuwe. Richard Verschoor start helemaal van achteraan helaas. Dus dat is minder. Hij heeft dit seizoen een podium gepakt. Wij dus ook dit seizoen. Geen regen voorspeld en dan gaan we gewoon beginnen voor aflevering nummer 38 voor de Formation Lab in de hoofdrace. Starten dus op P5, komen tenminste goed weg, de start is goed. Banden mooi opwarmen en dan is het 36 rondes lang, knokken voor wat we waard zijn. Zoals ik het altijd zeg, knokken voor wat we waard zijn, want de andere teams zijn gewoon sneller. En dan komen we aan bij de startprocedure. Gaan zometeen naar de gridslots toe. Starten op de 5e positie. Een prima uitgangspositie dus voor misschien wel het podium. Wie weet. Komen in ieder geval heel mooi in de gridslots. En ze wachten tot de laatste auto op zijn positie staat. En dan gaan de lampen aan voor aflevering nummer 38 hier in Oostenrijk. We starten dus op de 5e positie. Een prima positie dus voor ons. De lampen gaan aan voor aflevering nummer 38 hier van My Team Karemoot. De lampen zijn uit en we zijn onderweg en we komen matig weg. Heel slecht weg trouwens, want Perez heeft ons ingehaald. Drie dekken tussen Norris en Ocon. Remmen naar Perez toe, jazeker. En dat is P5. Tikken daar per ongeluk Lewis Hamilton aan. En die heeft daar een betere topsnelheid. Gooien de overtakeknop aan, maar kunnen hier helemaal niks. Sainz en Lewis, zij aan zij. Daar zit ook misschien wel Perez. En kijken daar, berichting Lewis Hamilton. En dat lukt. Twee man in één bocht gepakt. Jazeker, wielen haken een klein beetje in elkaar. Maar het is geen probleem, maar het is P3. Rijden op een podiumpositie. Perez en Lewis vechten voor P4. Hier misschien weer drie dikmakend. Nee. Wij blokkeren Perez, schieten daar een klein beetje door. Perez aan die buitenkant, lukt dat? Nee, lukt ook niet, want wij duwen hem richting het gras. En hij moet even oppassen dat hij geen crash veroorzaakt. Een prima openingsronde in de hoofdrace van Oostenrijk. Nu proberen naar Lando Norris toe zien te rijden. Het zou mooi zijn als wij hier misschien wel tweede worden. Of misschien wel weer de winst gaan pakken. Perez aan de buitenkant, lukt niet. Lukt niet. En gele vlag, want ik denk dat Perez hem kwijt is. Perez is hem kwijt. En de virtual safety car is uitgeroepen. Perez uitgevallen. Ik denk dat hij gewoon de auto helemaal kwijt was. En Lewis kon hem niet meer ontwijken. Geen schade aan de voorvleugel zie ik. Want Hamilton rijdt gewoon door. En de virtual safety car is geëindigd. En wij kunnen dat gat naar Norris nu gaan verkleinen. Richting is het 19e. Dus zijn wakker gebleven tijdens de VSC. Verstappen rijdt daar niet al te ver voor, maar ik denk dat we gewoon naar onze eigen race moeten gaan kijken. We gaan daar iets te wijd te krijgen, een tracklimit aan onze broek. Waarom moeten we naar onze eigen race kijken? Norris en Verstappen rijden een hogere pace dan mijzelf. Dus vooral focussen op het podium. In ronde nummer 4 zitten wij. Als het daar weer drie dik is tussen Sainz, mezelf en Hamilton, tikken daar per ongeluk de beide rijders aan. Gaan daar een beetje wijd en krijgen een waarschuwing vanwege een toucheren met Lewis. Pakken Sainz wel via de buitenkant van de baan. Normaal mag dat niet, maar dit keer laten via het gewoon toe. En hebben ook DRS zelfs. In ronde nummer 5 zitten wij. Als dat gat naar Verstappen, terwijl we daar een flink moment overstuur hebben op de exit,
Het gat is 6,7 seconden. Sainz zit te kijken aan de buitenkant. Is er voorbij, maar durft niet vroeg in te sturen, want wij zitten daar nog aan de binnenkant. En dat is nog steeds P3. Het podium nog steeds in handen en nog 31 rondes te gaan. In ronde nummer 7 zitten wij. Sainz probeert het weer naar de buitenkant. Toucheren elkaar daar wel. En Sainz kan er niet langs. Duw hem daar ook compleet wijd. En daardoor zit Pierre Gasly bij Carlos Sainz te kijken. Norris en Verstappen nog steeds in gevecht voor P1 in de wedstrijd. Voor de leiding in de race. Wij nog steeds op het podium. Banden zien er nog goed uit. We moeten het gewoon vol zien te houden tot onze eerste pitstop. En in ronde nummer 8 zitten wij een ronde later. Als Carlos Sainz weer naar ons is toegereden, kijkt hij naar de binnenkant. Zit ernaast, maar wij hebben hier de betere lijn, een betere exit. En dat is nog steeds P3. Gasly kan alleen maar toekijken hoe dat gevecht steeds ronde na ronde na ronde voortduurt. Verstappen en Norris op P1 en 2. En Verstappen en Norris duiken naar binnen in ronde nummer 16 en wij gaan met ze mee. Gaan naar de harde band. Gasly duikt naar binnen. Carlos Sainz gaat door. We moeten proberen om de undercut te slagen en de overcut, wat Sainz gaat proberen, te mislukken. We moeten een hele snelle outlap gaan rijden. 2,5 is de pitstop. Kom wat sneller, maar goed, je hebt niet alles in de hand. En komen we terug, ik denk tot achter Richard Verschoor. Of voor Richard Verschoor. Net voor Richard Verschoor, terug op P12. En Verschoor heeft daar DRS overtakeknop aanstaan. Kijkt daar zometeen denk ik naar de buitenkant, maar durft hem er niet naast te zetten. Dat zou ik ook niet doen, Richard. En daar duiken heel veel mensen naar binnen. Onder andere Tictum, Poortje, Tsunoda en Verschoor is naar binnen. Sainz komt nu uit einde pitstraat. Aan de rechterkant bevindt hij zich en wij komen mooi voor de Spanjaard weer de baan op. De undercut heeft geslaagd en we zitten op de helft van de grote prijs. Nog 18 rondes te gaan en het gat naar Verstappen en Norris is inmiddels gegroeid tot 21 à 22 seconden. Dus dat rijden wij gewoon niet meer dicht. In ronde nummer 19 zitten wij als Sainz het daar probeert. Is er voorbij. Maar wij remmen heel erg laat. Hij ziet dat gelukkig. En dat is nog steeds P3. Hamilton op P5. De virtual safety car is uitgeroepen. Omdat Zhou is uitgevallen. Guan Yu Zhou valt stil. In de laatste bocht. En de safety car is naar binnen geroepen. Het was eerst een VSC. Nu is het een safety car geworden. En wij moeten gaan kijken wat Norris doet. Gaan al een beetje de max techniek nadoen. Het mag in de echte wereld mag het niet. Maar hier mag het wel. En de McLaren rijdt trouwens met de Singapore auto. De kleurstelling is wat anders. Dat is al wat langer namelijk in de game. Wanneer gaat Verstappen op zijn gas? We moeten heel oplettend zijn wat Lando Norris doet. We willen hier gewoon vechten voor de winst. Verstappen nog niet op zijn gas. We gaan nog eens kijken bij Norris. En vergalopperen hier ons een klein beetje. Moeten Norris weer terug voorbij zien te laten. Sainz ziet dat. Hier drie dik. Maar wij profiteren ervan. Jazeker. En dat is P2. Positie nummer 2. Verstappen rijdt al 1,1 seconde voor ons. Het gat wordt al groter en groter. En dan zitten we in de laatste ronde van de race. Verstappen gaat hier de wedstrijd winnen in Oostenrijk. Wij pakken onze tweede podium van mijn carrière. Als Lando Norris het feestje niet gaat verzieken. Dat gaat hij niet verzieken. Tweede achtereenvolgende podium. Sainz kan nog proberen bij Norris aan te vallen. Lukt niet. Norris derde. Wij dus tweede. Goed gedaan. Uitstekende race. En is het op naar de volgende wedstrijd. Smiling faces on the pit wall then after that superb win here in Spielberg.
and rightly so. A brilliant effort from the whole team. Talk to me, Ant. What was it that set them apart from the competition today? I think that smart tyre management on track and very smooth driving definitely assisted in their victory today. That combination meant they got the absolute maximum out of their tyres at all times. Red Bull put up an outstanding fight for the front position today, and it's great to see it paid off for them. They do so much for the sport that you can't help but be delighted by today's race win. Nou, hier ben dan de uitslag van de hoofdrace. Verstappen wint ook de wedstrijd. Pakt 2 overwinningen. Goed gedaan. Norris, tweede. Ook tweede in de sprintrace en de hoofdrace. Beide op het podium. Jazeker. De uitslag klopt niet van de sprintrace, want wij staan in één keer 21ste. En 22ste bedoel ik, dat klopt niet, want we werden vijfde. Rare uitslag. Wat is dit? We werden vijfde in de sprintrace. Heel gek. Maar goed, vierde in het coureursklassement. 21 punten verschil naar Carlos Sainz. Dus de wereldtitel is binnen handbereik. 81 punten verschil naar Ferrari. Maar ik vind het gek dat hij de sprintrace niet meetelt als punten. Want we werden gewoon vijfde. Heel gek. Maar goed, het teamacclaim is gewoon 16 voor mij, 12 voor Richard. Bij de sponsoren dus binnengewerkt. Alle drie de sponsoren moet ik eigenlijk zeggen. 1,05 miljoen binnengekomen. Helaas hebben ik en Verschoor schade gereden. CTK erbij. In totaal $15,44 miljoen op de bank. Goed zo. Heel veel geld. En wat minder is, is een update die gefaald is. Wat ik net zie. Dat is even minder. Die moeten we opnieuw gaan bestellen. Maar goed, ik ga deze video afronden mensen. Ik hoop dat jij genoten van deze grote prijs. Heb je genoten, beloond dan zeker met een like. Heb je niet genoten, dislike de video dan en vertel me waarom je het leuk vond. Ben je trouwens nieuw op mijn gamekanaal, abonneer dan voor meer wekelijkse F1 22 My Team Creator content. Elke zaterdag en zondag om 1 uur een video op mijn YouTube kanaal. Dus zet ook gelijk dat belletje aan, zodat jij geen enkele race en video meer van me mist. Volg me ook even op de sociale media, @Gianlandschaart op Instagram, Twitter en Facebook. Mijn gebruikersnaam staat in de beschrijving. Dit was Gianland mensen, tot de volgende keer bij een nieuwe video op mijn kanaal. We zijn er voor meer Formule 1 content. Tot de volgende keer. Hell no, man.